Andries, hoe verrassend is het vertrek van Galema? Nou ja, dan neemt het al op. Zo verrassend is het net dat deputaire Sjoerd Galema net de fjouwer vol maakt. De oude fjouwer wie is eigenlijk de belangrijkste man in het college. Maar onder andere financiën, economie en ik de werindeling in zijn portefeuille. Na de verkiezingsverleer het CDA fjouwer zitten, moest Galema ik genoegen nemen met een wat lichtere portefeuille. En toen waren er al zo van mogelijk dat Galema net een periode vol had, maar dat er misschien al daarvoor omzet om een orde baan. Werd we wel verrast binnen, althans de steden verrast binnen, is het tijdstip erop. Want de verkiezingen binnen verzelfde maar 3 maand in West. En nu na 3 maand al een nieuwe baan bij Friesland Campina. Ja, dan ben je wel heel gauw naar de verkiezingen. Maar misschien dat ik het beste zelf even Sjoerd Galema vreeg ken, die stiert nice mee. Ja, Galema, 3 maand naar de verkiezingen opstappen. Is dat net een vorm van kiezersbedrog? Nou, ik wil in ieder geval duidelijk horen aan dat ik. Het is net bij die 3 mannen bloot het net natuurlijk. Ik ben al van Jontje 89 actief in het provinciaal bestuur. Dus 12 tredje hier. Ja, 8 jaar als steedlid en al goed 4 hier als deputaire. Ja. Zo is het. En daarnaast is het zo dat zeg maar, het CDA-gedachtegoed, uw verkiezingsprogramma, waar wij u sterk van maken in de verkiezingen. Dat is goed borgd in het coalitieakkoord. Daar hebben we goede afspraken moeten maken. En dat is ik borgd in het college. Middels een mooie opvolger die het zeg maar, meer rol oorneemt. Dus ik denk dat dat mooi het kiezersbedrag wel een beetje mooi valt. Dat zou CDA Friesland een fjouwer hier Galema hebben. Han. We gaan op een nieuwe fjouwer hier. Als het dan maar 3 maanden worden, dan heb je toch wat uit te lezen naar een kiezer. Ja, nou dat lees ik graag uit. Ik vind het heel mooi dat zeg maar, mooi de partij dat het slag is om op de dag dat ik stop, om dan ik de opvolger in stelling te brengen. En ik weet zeker dat die opvolger ik voor hetzelfde gedachtegoed stiet en werd de meesten verstemd dat het ik gebeuren giet. Dus in die zin is er niks nice. Het werk wie je hier in de Steerterseel als deputaire dien voor jou? Nee, dat is net zo dat het dienend is, maar het is zo dat deze hele mooie baan op dit moment langskomt. Daar ben ik van vregen en daar ben ik Joert zeg maar in Keersen, terwijl de leden hier van Friesland Campina. Ik vind dat een hele eer dat ik dat wel mooi. En dan vregen ze af van ja, is mijn tiert ik haast kom? Nou, en ik denk dat dat ergens in die fjouwerie, je zei het zelfs al, dat het onderwaarde wezen zal. Het is nou snel. Van de andere kant denk ik wel dat zeg maar de zaken met CDA verstiet, hoe we dat nou uw kiezers communiceert, dat dat goed borgd is in een coalitieakkoord, in een coalitie, mooie nieuwe kandidaat deputaire en dat ik in die zin heel goed je wijk in. Friesland Campina en Sjoerd Galema, dat is een fantastische combinatie, vind je ook? Ja, 200%. De vraag was al van wel uit mijn toekomst. Ik ben net zo geschikt voor het hele commerciële. Ik ben net zo geschikt als burgemeester om maar eens een zitpaard te nemen. En deze rol van de coöperatie die zit perfect op het snijvlak van commercie en maatschappij. En dat is mijn ding. Ja, onder Lokwensken, want die krijg ik vanzelfs als in jouw nieuwe functie. Wil we toch even zien hoe het Sjoerd Galema hier de oude jaren dien het en vooral de laatste 4 jaar als deputaire. Even een oersjog. Sjoerd Galema waard op 24 november 1962 ben in Burgerhut. Hij is melkveehouder in Hartwerd, is trouwd en had 3 benen. Galema zit zo'n 1999 in provinciale steden. Daar weer jarenlang wetvieder financiën. In 2006 was er listloeker voor het CDA en zo'n 2007 is er deputaire. In zijn eerste 4 jaar wie Galema loco-commissaris. Na de verkiezingen van dit jaar die zijn partij verleer, kreeg er een volle lichtere portefeuille. Het water neemt, er is vandaag zeker een beëerde opvolger van Sjoerd Galema. Het is dus de 31-jarige Sietske Poepkes van Lemmer. Andries Bakker, is dit een verrassende kar? Een verrassende kar in die zin dat er boeten het CDA net op praat waren als mogelijke kandidaten. Sietske Poepjes, 21 hier, zo'n 2000 zoon in de steden. Maar in het CDA zelf, waar we degelijk er al langer rekening houden met Sietske Poepjes. Ze kwam fjouwer dus in die steden, maar nog 2 oren. Fernanda Teerenstra en Esther Keizer als jonge vrouw die het CDA ik bij de jonge Rijn op kaart zetten moest. En nou dus deputaire. En ik Sietske Poepjes die aan de andere kant naast mij. Sietske Poepjes, 21 hier en dan deputaire Sjoerd Galema opvolgen. Het gaat wel heel vlug. Het gaat lekker vlot, dat is absoluut weer. En ik zie het echt als een geweldig iets voor de komende jaren. En nou ja, ik vind het prachtig dat de fractie mij stiepet, mij vaddraagt. En ik heb er heel veel nog in om maar de oren deputaire te werken om de uitvoering van het collegeakkoord. Wat via de cultuur? Moest je lang nooit denken om
dat plakje van Sjoerd Galema toch een man die een soort zichtbaar weer om het in te nemen? Nee, ook heel eerlijk ben, daar hoef ik net lang nooit te denken. Want ja, wat ik al zei, ik viel me erg thuis bij het CDA. Ik ben erg te spreken over wat in het coalitieakkoord staat. Ja, en wat je dan zo'n kans krijgen om je CDA-gezicht, maar ik maar de oren-deputeren te werken om Friesland, ja, dan kun je daar haast geen neetje zezen. Nee, in het CDA kennen ze jou goed vanzelf. Boeten de steerterseel wat minder. Even een hele kwarte introductie. Waar is Sietske Poepjes? Nou ja, Sietske Poepjes, dat zijn je. Ze kreeg zelf al 31 jaar. Ik ben je in Makkum. Ik werk je op dit stuit nog in Lemsland als jurist. Dus mijn haataak is jurist. Maar ik ben de politiek ingegaan 4 jaar geleden. En ik vond dat prachtig. We hebben een geweldige fractie. Dus dat smakken wel nooit meer. Dus ja, dat ben ik, sis maar. Ja, je zegt het heel mooi in een paar woorden. Maar ik voor jou, je zal het thuis nou wel zien, heb ik een oorzicht maken. Dus waar is Sietske Poepjes in de oude fjouwer hier? De 21-jarige Sietske Poepjes van Makkum is stedelid zo'n 2007. Ze is vice-fractievoorzitter van het CDA en had nou taal, cultuur en onderwijs in haar portefeuille. De beëerde deputaire is nu nog beleidsmedewerker bij de gemeente Lemsterlaan. En onder andere ook juridisch adviseur van de stichting Duurzame Garnalenvisserij. Binnen het CDA weer dus al een keer goed tarret. Maar Andries, hoe wordt er generaal reageerd op het vertrek van Galema en de komst van Poepjes? Nou, ik heb een aantal steertleden ondertussen vrijgekend tussen de bedroegen terug, want de persconferentie is nog geen kwartier is dat verdoen. En elke keer wie verrast, net over het opstappen van Sjoerd Galema, wel het tijdstip weer op, werd vertikken al heen. Ze hield wel verwacht in deze fjouwer hier, maar net nou al. En ik hoor de opvolging Sietske Poepjes is ja, dat wordt Sjoerd als een talent binnen het CDA. Het verrast dus net, maar ja, we hier toch rekening houden met een man van Boeten, deze fractie. En dan kon je bijgelijk denken aan Sander de Rauwe, tweede Kamerlid van het CDA. Die namen waar het ik neemt. Maar die wordt het dus net. Sietske Poepjes, hier wordt het wel als opvaller van Sjoerd Galema. Ze staan nou in één beeld. Ik mag er tussen niet staan. Maar dit is de toekomst van het CDA. Dit is het verliezen van het CDA. En ik wens je allebei een soort geluk. Politiek verslagjouwer Andries Bakker in het provinciehuis in Ljouwert.